Kijk, hier hebben we het nichtje van onze paardenbloem. Het madeliefje. De wetenschappelijke naam van madeliefje is Bellis perennis. En dat wil zeggen alle jaren mooi. En zeg nu zelf, is het geen mooi bloemetje? Madeliefje is trouwens ook eetbaar. Kun je mooi gebruiken om slaatjes decoratief af te werken. Aan het madeliefje worden heel wat magische eigenschappen toegekend. De Kelten die geloofden dat als je een bloemenketting van madeliefjes aandeed, je in contact kon komen met de elfen en de feeën uit de buurt. Madeliefje is ook het symbool van eeuwigdurende liefde. De legende gaat dat de god van de noorderwind, Boreas, sneeuwvlokjes stuurde naar zijn geliefde, Flora, de godin van de natuur. En Flora die was zo blij met haar geschenk dat ze de sneeuwvlokjes omtoverde tot madeliefjes. En zo de lente liet beginnen. En elk jaar opnieuw, als de eerste madeliefjes in het gras opduiken, moest Flora denken aan haar geliefde, Boreas.